Wat zijn dit voor dozen? Dit zijn de dozen met collectie van mij met de stijl erin. Wat ik heb ontworpen. De jurkjes en de leuke blouses. En dat zit hierin. Dus het is nu net uit Istanbul gekomen en ik ga het nu uitpakken. Dus we zullen zien. Nou, zullen we zien of het goed gelukt is. Shot er hip uit. Leuk, hè? Ja, hier zit het jurkje in. Nou, dit is het jurkje. Dit zijn de blouses die dus gemaakt zijn. Met de maaier erop. Wat is de maaier? Dat is dit poppetje. Dat is het schilderij van Theo van Doesburg. Zo. Kijk, een mooie lange rok. En dan doe je dat leuk natuurlijk met het blouseje erop. Of je doet het apart van elkaar. En dan heb je een echte Theo aan. Dat is wat iedereen wil natuurlijk. Nou, we hadden een lezing hier in Drachten met een onderwerp, zeg maar, dat het dit jaar het stijljaar zou worden. En toen ik deze winkel ben begonnen en eigenlijk al zo lang in de mode zit, dacht ik wil een keer mijn eigen collectie gaan ontwerpen. Maar ja, wat gaan we daarmee doen? Dus zat ik daar en toen dacht ik, oh, dit is het thema wat ik leuk vind. En zo zijn we begonnen met het ontwerp en met de stofkwaliteit. En toen is de collectie geboren, zeg maar. Nou, dames, daar zien we Famke en Doutzen in de creaties van Rut bij La Moda. De stijl bij La Moda, Theo van Doesburg. Want wat is de stijl precies? Dat is een groep kunstenaars die horen bij De Stijl. En Piet Mondriaan is zeg maar de... Nou ja, ik weet niet hoe ze het noemen, maar ik noem het een beetje de koning van deze kunststroming. En hier in Drachten hadden we dus Theo van Doesburg ook. En die heeft onder andere dus de maaier gemaakt. Want dit schilderij hing het hier in het museum. Ja. Het shot er dus heel modern uit, maar eigenlijk is het dus heel oud. Eigenlijk is het heel oud en het is juist eigenlijk ik, want dit is het originele schilderij. Nou ja, een beetje dat bruinige, zeg maar, dat het een beetje geleefd is. En dat heb ik ook echt bewust in de stof ook weer terug laten komen. Want als je dat niet doet, dan is het een gewoon printje. Bist wat tevreden? Ik ben heel tevreden. Ja, eigenlijk was ik ook een beetje zenuwachtig natuurlijk. En dat wist natuurlijk wel een beetje hoe het eruit ging zien. Maar op de echte stofkwaliteit had ik het natuurlijk nog niet in het echt gezien. Maar ik ben super tevreden. Dankjewel Doutzen en Famke voor de leuke show die jullie gegeven hebben met de creaties van de stijl bij La Moda van Theo van Doesburg. Heel mooi, dames.